Ellie Hiemstra went het al 12 heel jaar in verpleeghuis Stellinghaven. Ik vind dat ik het mooiste plekje van Stellinghaven heb. En dat klinkt misschien wat zo arrogant, maar het is hier lekker stil en rustig. En als ik naar buiten kijk, dan zie ik luchten. En het is heerlijk. Vrouw Hiemstra had Joet de Ere de koning welkom te heten uit namen van de bewoners van het verpleeghuis. Ze had al dagen uitzoeken naar deze dag. Ben je ook zenuwachtig? Nee, straks? ik vind het leuk. Ja? Ik vind het heel leuk dat wij ons mogen laten zien. En daar ben ik niet zenuwachtig voor. Nee. Goeiedag. Fantastisch. Leuk hier terug te zijn. Zelfs jouwt de bewenster ook een bijdrage aan het project. Ze is een sanjemde voorleesbeppe op de basiskwal aan de andere kant van de diek. Zo'n vuur op het duin vonden de kustbewoners heel handig. Ik ben blij dat ik mee mag werken. Om gewoon te laten zien hoe wij in Stellinghaven wonen, werken, leven. En wat voelen ze eens van de koning? Een beetje verlegen. Maar ja, hij zit natuurlijk ook in een harnas van... Ik vond het heel leuk dat hij ons een hand gaf toen hij wegging. Maar hier bij de entree was dat niet zo. Een beetje afstand. Maar dit is misschien ook... Ja, het is zijn dagelijks werk, het glazen huisje enzovoort enzovoort. En ja, je moet zoveel doen. Het is natuurlijk ook een vak apart.